In 2009 en 2010 wie Nienke Laverman in de theaterstation maar haar derde theaterprogramma Nomade. Op 29 november vliegen hier spelen Nienke Laverman Nomade voor het laatst in het Posthoestheater op het Jereveen. Het komende jaar kunnen je zien naar het vierde en laatste deel van de registratie van Nomade. Ik ben ringien om ergens te komen. En mijn skaat is langer worden en mijn eigen is het dieper. Maar nou, maar ik op een naai ring gaan, maar ik verder. En ik wil weten hoe je hem dat doet. Hoe je hem heel tijd weer op naai opbrekken en verder gaan. Hoe je hem de juiste dag kiezen om te gaan en de juiste richting. Ik wil de rituelen leren die erbij hebben. Onbekend land is net simpel. Leer mij te rennen als een nomade. Breng mij op, pak mij in. Ik met vierder, ik met vierder. Breng mij op, pak mij in. Ik met vierder. Vies mij hoe te gaan. Kies de dag, kies het lied. Leer mij de
mij rin. Dit is een lied van uw eerste cd, Zielesoort. Een meerke, voor een prinsesse die het haar grote droom volgt, maar daarachter komt dat het wel een hege prijs had. De virus. In oceanen, in diepste diepten de skoelen, binnen ze te vinden. In oceanen vriest de vlonk in de vracht van de ondine. Een koninklijk volkje dat in met lippen tien vol sluinen haar. Want ja, we geen zielen, dat ja bitte net van leeft of van leien. Maar een jonge prinsesse, zij wil weten, zij wil vieren. Want het lippen die, zij stwar omheen. En dream door die vreemde, dat zij stil om mij bezien. Stil, wie leeft, hoe leeft en het praten nou? Hoe leeft en het praten nou? Stil, wie leeft, hoe leeft en het praten nou? Hoe leeft en het praten nou? Hoe leeft en het praten nou? Het vuur in haar regen trof de koning. Hij wist hij hier verlet. Zielen die smeren weer je ziel. Zwier is het langs me. Is de liefde doodrechtst haar alleen een pijn. Want met mooie stielen, mooie meisje, waar stond bist en wat die witte stil. Stil, mijn liefste, hoe leeft en het praten nou? Hoe leeft en het praten nou? Stil, mijn liefste, hoe leeft en het praten nou? Hoe leeft en het praten nou? Hoe leeft en het praten nou? Prinsesse, zij zwaar, kan je van droeg ons zien blik, haar bevrijd, dronken van liefde, redelijk, vrede en eilings bezielen, maar liefde zo zuiver, verdraagt geen geheimen, verdraagt geen geheimen. Zij wil haar wezen mooi om dielen, wat zij werkelijk wil net verzwaaien. Stil, mijn liefste, dit merken is al lang je merken meer. Voor die stiert het om die neppen, om wat te zeggen, haar lessen leert, ze wij dan saperen, als wie een vijand bent.
dan wil ik nog graag een nijvestje doen. Ja, ik kwam lessen een mooi gedichtje van Rutger Kopland. Voorjaarsgedicht. En dat heb ik in het Fries vertaald en maar wat muziek opmaken. Ik moet eerst even het origineel voorlezen. Voorjaarsgedicht. Deze lente gaat het toch weer over jou. Hoewel ik er langzaamaan wel moe van ben. Moe van regen, wind, flarden bedrieglijk blauw in de lucht. Vage beloften van het einde van de kou. Ik weet wel dat ik toch weer van je hou. Maar moeizaam soms. Met dat doelloze van vogels die ervan lijken te houden in regen en wind te blijven rondhangen boven het land. Farius Ves. Is mighty in de dag sveruta. Is mighty in de dag sveruta. Voelt ik er staan de God voor burg van binnen. Voelt ik er staan de God voor burg van binnen. Burg van Rijn, Vien, Vladen, Verrievel in blauw in een loop. Van deze getas is eens van de ooi, van de kelt en burg van binnen voelt ik er burg van binnen. En dan heb ik nog één sliepvestje. Het is wel leuk om je maar naar huis te sturen. Oh nee, je mag er geen blauw.
Ik heb op dit apparaatje een Mongools sliepmelodietje opgenomen. Dat heet een boe. En daar ken ik dan us Frieske sliepveske oerinne jongen. Wat rusten. Suzen naar de popen, kjeltje leidt in de groepen. Uit de messe van huis, kin en neppe roepen. Suzen naar de popen, kjeltje leidt in de groepen. Uit de messe van huis, kin en neppe roepen.